Dit is Radio 538. Zullen we nog even dan... De mop? Ja, ik moet wel, denk ik, hè? Achter jou gaan de armen omhoog. Ja, eigenlijk moet je deze zien, maar ik kan hem ook wel beeldend vertellen, denk ik. Het gaat om Jantje. Ja. En die zit in de klas op de eerste rij. En de juffrouw die staat net op het bord wat met een krijtje te schrijven. En Jantje zegt, juf, je hebt een hele grote dot zwart haar onder je arm. Ze zegt, nou Jantje, wat krijgen we nou? Hier ben ik niet van gediend, ga jij maar even 2 uur de gang op. Nou, Jantje de gang op. Komt na een uurtje of 2, komt hij terug. Gaat weer zitten en ze schrijft net wat met de linkerarm op het bord. Hij zegt, juf, ja sorry, maar onder je linkerarm zit ook een enorme knoepert met zwart haar. Ze zegt, nou wat heb jij vandaag, zeg. Ik wil jou de hele dag niet meer zien. Wegwezen nu. Nou, Jantje weg. Volgende dag komt hij weer naar binnen. En de juffrouw die draagt nogal hele korte rokjes namelijk. En ze staat weer wel op dat bord te schrijven. En ze laat het krijtje vallen. En ze bukt voorover. Jantje die krijgt dus een flinke inkijk. En hij kijkt er zo eens naar. Hij staat op en hij zegt, juf, tot na de zomervakantie, hè. Die verrukte halve stoelen. Dit is Radio 538.